Met de bloemen in Kessel, goed station! Dan moet ik zeggen dat we kunnen trein 10 af en toe tussenstanden. Weg zijn. Pieter Hansen, John Curvers nummer 2. Met die Kessel meteen aan de leiding. Kunst is natuurlijk om iemand in aanheel te halen. En het blijft toch een fractie in het schouwspel. Om zo bezig te zitten. Wij zijn zo netjes de zetspel om altijd te nadenken. Wat ben ik aan het doen? Wil ik nu al zullen de boven gaan? Of hoor ik straks? Wij is gevechten, houdoevers zijn doodlopen. Maar het kan komen. We zien uitkomen. We zien waar het op de zijkant ligt. Ja, dan moet je maar zien dat je eruit komt. Wat wij nadrukkelijk gekeken worden, rood wat gegeven. Rood. Rood is stoppen, rood. Dit kan niet de laatste keer zijn, dan komt het dat we zo stil houden. Stoppen mensen! Rood is stoppen! Niet dat het naar mensen voorrijden, daar is gewoon niet voor